Ik ben Bram Pinault. Ik werk voor de lerarenopleiding voor het vak Onderwijs, Innovatie en Technologie. Een vak dat vorig jaar in de leergemeenschap deelnam van het University Project. Maatschappijbetrokken onderwijs kan vele vormen aannemen en kan ook heel breed zijn. Dat hoeft zich wat mij betreft niet tot Brussel te beperken, dat kan ook in een internationale context plaatsvinden. Maar eigenlijk gaat het erom dat studenten aan de slag gaan met de praktijk, in die praktijk, om samen met mensen uit de praktijk hun kennis af te toetsen die ze hier opdoen aan de VUB. En daar dan samen te leren met mensen uit die praktijk om tot een betere oplossing te komen, om een maatschappelijke uitdaging aan te pakken, om inzicht te krijgen in wat er speelt in de maatschappij. Betrokken onderzoek kan eigenlijk niet losstaan van bij betrokken onderwijs aan een universitaire instelling. Door studenten betrekken bij maatschappelijk relevant onderzoek, zodat ze ook andere inzichten krijgen in wat ze krijgen in hun onderwijs, maar ook in de manier van onderzoek doen, komen ze ook tot diepere inzichten volgens mij en tot meer gedragen oplossingen voor onderzoeksproblemen die zich in de maatschappij stellen. De meerwaarde van het type onderwijs is voor studenten absoluut als ze in de praktijk aan de slag gaan met een vraag die vanuit de praktijk komt. Studenten krijgen zo voeling met de praktijk en krijgen ook wat meer inzicht hoe dat de processen in de praktijk werken en zo. De meerwaarde van het type onderwijs voor de partners is dat ze een partnerschap opbouwen met de universiteit. Dat ze in contact komen met mensen die hen op een andere manier kunnen input geven. Dat ze ook op een of andere manier extra werkkracht erbij krijgen van studenten die iets kunnen uitvoeren die buiten hun gewone werking ligt. De meerwaarde van dit type onderzoek en onderwijs voor onze universiteit is dat we een heel nauwe band opbouwen met maatschappelijke partners, met onze omgeving waarin dat we ingebed zijn. De meerwaarde voor mezelf is vooral dat het niet puur lessen zijn waarbij dat we lesgeven aan studenten en dat de studenten passief registreren. Ik heb ervaring met CERL op twee manieren. Enerzijds als assistent van het vak Onderwijs, Innovatie en Technologie. Anderzijds ook als bruggenbouwer bij onderzoekende school in een vak dat kadert in de lerarenopleiding. Het doel van onderzoekende school is dat studenten in team aan de slag gaan met een team uit een school uit het Brusselse. Studenten gaan samen met dat team een volledige onderzoekscyclus doorlopen en gaan daarbij op zoek, vertrekkende van een vraag die vanuit het team komt, naar een oplossing voor de vraag die er is. Ze doorlopen daarbij de hele onderzoekscyclus en als bruggenbouwer proberen we de brug te maken tussen de verschillende onderzoekende school, maar ook tussen de vragen die leven in de onderzoekende school en het experten uit de universitaire wereld. De meerwaarde van deel te nemen als onderzoekende school is dat je als onderzoekende school krijg je toch wel heel wat begeleiding vanuit de lerarenopleiding. Onderzoekende school is een professionaliseringstraject waarbij er een aantal coachingsmomenten zijn, waarbij dat er ook terugkommomenten zijn voor de coaches. En je maakt ook kennis met andere schoolteams die met gelijkaardige vragen zitten, waarin dat je kan expertise uitwisselen met elkaar. De teamdynamiek ongelooflijk belangrijk is in een onderzoekende school. Er zijn een aantal succesfactoren voor een project als onderzoekende school. Een van de belangrijkste lijkt mij dat er eigenaarschap is bij de verschillende teamleden, zowel bij de studenten als bij de partners. Er wordt sowieso op ingezet door de vraag vanuit de partners te laten komen. Maar als de studenten zelf geen eigenaarschap ervaren, heb ik de indruk dat dat heel moeilijk kan lopen. Dit jaar is de dynamiek helemaal anders dan vorig jaar.
Dat heeft er deels mee te maken dat ik met mijn tweede jaar als bruggenbouwer bezig ben. En dat we ook al beter de dynamiek binnen de school leren kennen. Het is toch wel de bijdrage van de verschillende teamleden die het cruciaal maakt. Dat dat gedragen wordt binnen de school, dat dat ondersteund wordt door de directie van de school. Maar zeker ook dat de studenten dat in handen pakken en dat mee tot een goed einde brengen. Het belang van wat wij doen met University, waarin dat we de grenzen doorbreken tussen de verschillende centrale diensten van de universiteit, is dat we de koppeling maken tussen onderwijs, onderzoek en strategisch beleid. En dat we op een gecoördineerde manier aan de slag gaan om een onderwijsinnovatie of een onderwijsmanier van onderwijs geven, ingang te doen vinden op een gestructureerde manier aan de VUB.